Deze reportage wordt verwarmd door Van der Pluim, Haard en Schouw. Nou, vandaag is het de opening van ons 28e seizoen. Dus dat gaan we met alle ega's natuurlijk. Dadelijk komt de wethouder Jan-Willem van der Zanden en die komt openen. En we hebben niet een kunstenaar of kunstenaars, volwassen kunstenaars niet dit jaar, maar we hebben een kunstestafette met jeugd en jongeren. Wat ontzettend leuk. Samen gaan met H19. En de eerste kunstestafette is, dat is de graffiti. Die is al, woensdag hebben ze dat al gemaakt hier in de tuin. Toen was het nog prachtig stralend mooi weer gelukkig. En dat wordt dan geopend. Ja, en dan is op elke zondagmiddag tussen 3 en 5 is er een optreden. En dan hebben we daar in dat beroemde kastje van, gemaakt door Ad van Beckhoven in de tijd nog, onze kunstenaar hier in het Oosterhoutse. En daar liggen dan de programma's en wat dies meer zij, wat je dus wilt weten en kunt. En u hoopt natuurlijk op, u bent genomineerd voor de cultuurprijs, wat heel bijzonder is. Voor de derde keer. Oh, dan moet het nu misschien wel lukken. Nee, hoeft niet. Wij stellen ons in die zin bescheiden op. Wij bieden hier de plek, de tuin. En dat doen we heel graag en met overgave, al bijna 30 jaar dus, zonder heel veel ondersteuning van. Dus, maar dat maakt de mens creatief en strijdbaar. Hè. Dus dat hebben wij gered en we doen het met graagte. En we bieden een podium aan artiesten, kunstenaars ook. En we bieden ook een podium aan publiek, mensen die dus niet zo snel een bussel inlopen of zo, weet je. Of daar veel geld voor moet uitgeven. Laagdrempelige toegang. Het bekende verhaal. Ja, laagdrempelig. Mocht u toch winnen, waar zou het bedrag goed besteed aan worden? Ja, hier in die tuin natuurlijk. Ik kom hier bijna altijd als er uitzendingen zijn. Er zijn wel eens dingen die ik niet leuk vind, dan kom ik niet. Maar normaal ben ik hier altijd. En wat vindt u niet leuk dan? Nou, het hele moderne, dat spreekt me niet zo aan. Maar jazz en Count Basie vind ik allemaal heel erg leuk. Goedemiddag. Zou ik u wat mogen vragen? Altijd. U bent hier met een speciaal doel of komt u voor de cultuurprijs? Ah ja, ik kom voor de cultuurprijs. Ik ben lid van Zoldertheater en wij zijn een van de genomineerden. Kijk, wat spannend. Ja, heel spannend. En, ik ben heel benieuwd. En je bent dan deel van het team of acteer je zelf ook? Ik acteer ook, maar ik zit ook bij bepaalde commissies. Dus een beetje van alles eigenlijk. Wat spannend. Ja. En mochten jullie winnen, waar gaat de geldsom naartoe? Heb jullie al een idee? Ik zelf zou het niet weten, maar ik denk dat het bestuur het gaat besteden aan het jubileumjaar dit jaar. Want dit jaar bestaan we ook 75 jaar. Het zou juist extra leuk zijn als ze winnen. Dus ik denk dat het daar naartoe gaat. Wij hoorden dat jij genomineerd bent. En we willen natuurlijk heel graag even weten wat jij precies doet. Ja, ik ben Immer Roelands. Ik ben nu 18 jaar. Ik speel klassieke gitaar. Ik zit op het Frenge College hier in Oosterhout en daarnaast zit ik op de Young Musicians Academy van het Conservatorium van Tilburg. En je bent dus genomineerd voor de Stimuleringsprijs. Ja. Mocht je winnen, hè? Heb je al een idee, een mooie nieuwe gitaar? Zeker, gitaar staat altijd zeker op het verlanglijstje. Ja, een nieuwe gitaar, ja. Leuk. Ja, ja. Afgelopen jaar ben ik afgestudeerd als docerend theatermaker. En zo ben ik in het werkveld bezig met doseren. Dus ik geef les op middelbare school. Maar ook maak ik hier in Oosterhout een voorstelling bij het Openluchttheater. Ik werk mee met Bombast de Musical. Ik speel hier en daar nog in educatieve voorstellingen. En ik ben van plan om hier in Oosterhout nog wel wat moois neer te gaan zetten. Hopelijk volgend jaar al. En anders hopelijk snel. En wat zou dat moois, mogen we daar iets van weten, wat je wil gaan neerzetten voor Oosterhout natuurlijk? Ja, ik wil heel graag een sociaal artistiek theaterproject neer gaan zetten. Waarin ik eigenlijk bijna interdisciplinair ga werken met verschillende verhalen van Oosterhouters. Die eigenlijk op een theatrale of op in ieder geval een kunstzinnige manier hun verhaal gaan doen. En gelinkt aan de queer community, dus aan de LGBTQIA+ community. En nu moet ik een handeling aanvragen om het officieel te openen. Ik de microfoon voor jou over en ik geef jou een stift. Ja, weet u, we hadden gedacht zo'n graffiti gevalletje, maar
Ik vertrouw het niet helemaal hoor. Dat gaat nooit goed komen met Willem-Jan. Ik heb het gezien bij die leraar woensdag. Dat is niet even een dingetje wat je doet hoor. Spuitbusje, nee, dat zit werk aan. Dat is, komt nou. Dus Willem-Jan doet het met een stift. Hij zal er zijn naam, handtekening op zetten en de datum van dit moment. En dat is dan de openingsactie 2023, Stadstuin De Schelp. Ja, wij danken Willem-Jan. Samen heeft de jury na intensief overleg besloten wie de winnaars zijn voor dit jaar. Eigenlijk vorig jaar, want we rekenen de prijzen 2022 uit. Alle inzendingen zijn daarbij zorgvuldig bekeken en beoordeeld voordat er een keuze is gemaakt. Degene die de stimuleringsprijs 2022 dadelijk in ontvangst mag nemen is Merel Bloemendaal. Nou, een beetje ongeloof nog en gechoqueerd eigenlijk, maar vooral super dankbaar en heel blij. En het is gewoon bijna te bizar voor woorden. Je leeft ook best wel lang naartoe, stiekem. Je bent er toch elke keer een beetje mee bezig van ja, oh, hoe zou dat toch zijn? En ook wel speciaal dat mensen mij dus blijkbaar het waard vinden om die prijs aan te geven. Of in ieder geval überhaupt genomineerd te worden, zeg maar. Dus ja, ik ben super blij en heel dankbaar. Heel trots. En trots, ja. Drie nominaties heb ik. Stadstuin De Schelp. Zonder Theater. En Ton Biemans. Bekendmaken wie van deze drie genomineerden de winnaar is van de Cultuurprijs Oosterland 2022. Zolder Theater. Wat gaan we door je heen? Nou ja, eigenlijk wel een complete verrassing. Want we waren een aantal weken geleden, kregen we de uitnodiging om hier aanwezig te zijn omdat we genomineerd waren. Maar dat dan ook leidt tot winnen, dat is natuurlijk wel heel bijzonder eigenlijk. Jullie zijn niet voor niks genomineerd, dus er zit echt heel veel in. Kun je daar iets over vertellen? Het is natuurlijk ons jubileumjaar. Hè? We bestaan 75 jaar. Daarvoor hebben we een hele week optredens vanaf 12 september. 13, 14, 15, 16. En een prachtig stuk geschreven door Ton Biemans. Die was ook genomineerd. Ja. En als je van zulke kanjers wint, dat wil natuurlijk ook nog wel wat zeggen. Maar dit is wel een kroon op dat jubileumjaar natuurlijk. Hè? We hebben gewoon nogmaals feest. Maar wij zijn natuurlijk fabeltastisch trots dat we die cultuurprijs hebben. Zeker met het jubileum. Dus er zit nog een hele hoop meer aan te komen wat Zolletheater betreft. Maar dit is een start van allerlei hoogtepunten die we in dit jaar gaan presenteren, opbouwen. Ik wil wat vernemen welke hoogtepunten we kunnen verwachten. In september hebben we een jubileumproductie. Onder regie van Ton Biemans, de andere kandidaat. Die ook een stuk geschreven heeft. Ja, en daar waren wij een beetje bang voor. Want dat is toch een geduchte tegenstander, concurrent. In verband met je cultuurprijs. Ton Biemans, een duizendpoot in cultuurland. Je hebt niet de cultuurprijs gewonnen, maar het Zoldertheater heeft natuurlijk ook wel jouw volle aandacht. Zeker in het dit jaar. Zeker dit dus jaar. Jij bent ook toch wel blij met ik prijs. Heb natuurlijk ook een stiekem wel een stukje meegenomen, gewoon, hè, laten we het zo maar zeggen. Ik heb dit jaar het stuk geschreven wat we in september uit gaan voeren. Dus ik vind het heel erg leuk dat zij de prijs hebben gekregen. Want het is inderdaad wat de jury ook zegt. Ze geven inderdaad kansen aan mensen om van alles te doen en op allerlei gebieden. En dat is zeer waardevol. In other words, I love you.
Deze reportage werd verwarmd door Van der Pluim, Haart en Schouw.